Dankzij verharchen nu, wer heeft mijn konselwach gebracht? Rutjejäft von TheÄwasat von Lebenswasser. Dit is een boek ten praktische wijving ten taub in de kerk schaffen. Hier is een kapitel voor vandaag. Enleidunk. Een e-mail van vertwijfeling. Durch sociale media, e-mail, antwoorden te mijn schrijfstekker en andere middelen krijg ik alle maand etliche 100 vragen om Rat. Ik voel je demoedigd dat zoveel mensen mijn Rat vragen worden. Aber wat mij troubelt is, dat ik die niet alle beantwoorden kan. Aber in deze e-mail weer wat mij opmerksam maakt. In deze e-mail weer werkelijk wat mij moed maakt dit boek te schrijven. Thema van de e-mail, eine aanvraag naar hulp. Dr. Reiner, ik zie een pastoor en ik zie meest wat hem opgeven. Ik heb aan een zeer goede Bibelschool studiert, waar ik Theologie, de Bibel, Griechisch, Hebräisch en Maya leert. Aber ik weet niet even, wo ik met Wahrstand omgaan moet, oder wo ik de kerk leiden kan om Ändernissen te maken. Jedes Mal, wanneer ik wat verzeek, krijg ik hoorde Wahrstand van zonen wat kritiseren en geen aanzend. Meine Frau wil dat ik opgeven zal. Zij voelt den druk ook. Einige kritiseren zijn er aan, aber de meeste van ihre weidorg komt van zijnen, wo mij weigedaan wordt. Zij heeft zich te veel nachten te sloop geroerd. Als we ons bevrieden, wist zij dat niet, dat ik een dag een pastoor zenden word. Ik wist dat ook niet. Ik weet nu ook niet genau, was ik einer zenden zal. Ik weet niet genau, wo ik die nog hulp vragen zal. Ik heb te veel vragen. Meest al de praktische leer wat ik over de dienstarbeid gekregen heb, komt van de schuld van zelfs wat proeven en gesleeuwen krijgen en van die schrijvens en podcasts. Ik neem aan dat mij om neidigsten een ganzer plan fehlt om in de kerk Ändernissen aan te vieren. Ja, ik weet, dan vraag ik nog te veel. Aber vielleicht kannst du die nächste Buch an dit schrijven. Ik weet, dat wordt voor velen van ons, wat am leerdienst schaffen, eine grote hulp zijn. En ik weet, dat ik dat met mijn ältesters wordt mitteilen kunnen, zodat ze aanwisten, wat we verzekeren. Ja, dit is een ziemlich trieste aanvraag, aber bitteschön, denk en bid daarover. Ik weet niet graag, hoe lang die dat duurt, een boek te schrijven en op den markt te krijgen, aber ik weet dat mij niet veel tijd gebleven is. Dat zit zo als wanneer ik in de nächste paar jaar 3 mogelijkheden hebben wil. Dat zit daarna, dat we zacht draufgehen worden, dat de kerk mij niet meer wat een loon tolen kunnen. Nog een mogelijkheid is, dat ze mij afzaaien worden. Maar nu heb ik nog meer, wat met mij stonen als je en mij, aber ik weet niet hoe lang dat zo blijven wordt. Dat waarschijnlijkste is, dat ik opgeven word. Ik zie meid. Mijn vrouw is meid. Ik had keinmal gedacht, dat een kerk leiden zoals dit zijn wordt. Bitteschön, neem dat in acht, ons kerkenleiders helpen te verstaan, wo we een kerk nu Ändernissen leiden kunnen, wanneer er zoveel je in ons komt. Bitteschön, help me. Ik geloof, dat die vele van ons helpen kost. Bitteschön, help ons, voor dat voor vele van ons te laat is. Dankzij. Dit boek is voor den pastoor. Dit boek is voor al die pastoren, wat ihre kerken nu Ändernis te leiden verzekeren. Dit boek is voor medarbeiter en leiders in de kerken, wat op een positieve weg aanleiden willen, Ändernissen in de kerk neer te brengen. Nu willen we in dit boek gaan en naar den getroubleden zondag kijken, als een pastoor roept. Wer heeft mijn konselwach gedracht? Dankzij voor nu dit boek harchen, wer heeft mijn konselwach gedracht? Rutjejäft von TheÄwasat von Lebenswasser. Ik hoop dat haft die geholpen ten praktische wijving ten taub met anderen in de kerk schaffen.